Goejoen, dit is voor eerst het laatste Oversterrencafé. We doen joen on rouwverwerking en zullen praten over de dag van Juster. Dat doen we mij de vastzitter van de Frieske Oversterren, Wiebe Wieling. De stoel is daar nou nog leeg. Azen zit hier, Jillet Anema. Marathonrieder Douwe de Vries is er. En uw verste gast, oud-marathonrieder Peter de Vries. En het publiek, dat zijn de volleyballers, de topvolleyballers van Oudemarm en de leden van de Putkapel uit Snits. Maar nou eerst het wichtigste nieuws van the day after the night before. Beste mensen, ik heb geen goed nieuws. Wij kunnen op dit moment geen tocht uitschrijven. En dus kan alles weer afbrutsen worden, liek als de grote feesttinten bij de Oudehout. Als je dit station achter je, ga je eigenlijk de training 9, hè? Nou, zo erg is het niet hoor. Maar goed, we balen allemaal wel. We blijven zitten met dat gevoel van frustratie. Ijsmaster Jan Oostenbrug zit thuis, bijkomen van alle hectiek. Echt op tuin in het net. Ja, dan ging het wat een grauwsluier door Nederland. We zijn een beetje, net uitbundig begroet van een man met een mooie zinnen dat het al heel leid is. We hebben toch wel een beetje een domper. En we hebben het gevoel dat we vlak voor de streep zitten en dat we het niet halen. In Bolk binnen ze toch wat positief. Het dorp zit toch alle belangstelling vanwege het minne ijs geweldig op elkaar. Normaal is het deze februari en ik heb een kanon uitzet in Balk zo rustig. En nu is het lekker druk. Er binnen meer positivo's, want een aantal mensen beziekerd joet toch de Oversterrenroute uit te lezen. Het is 15 jaar geleden dat er zo'n pak ijs lag. Dus dan moet je het gewoon doen. Dan maar zonder kruisje. En waar wit komt Koning Winter tak om weken weer om. Want hoe wie het ook alweer, Oostenbrug? Er is een oud Fries gezegd al, op oud ijs vriest het best. Ja, dat zei de ijsmaster Jan Oostenbrug. Heren, Tiege, welkom hier in het Oversterrencafé Wieling om met jou uit te zitten. Hoe is het? 24 uur na de desastreuze maaiedeling. Nou ja, het bloot van mij heel dubbel. Ik had het idee, wat ik hoor al wel hier, en dat we een goede besluit namen, dat kon ik net oors. Maar ja, we winnen dus verrekt er dichtbij. En dat is het een vergelijking misschien bij de WK-finale die we verlenen hebben, of de wissel van Sven Kramer? Is het in die orde van grootte? Nou, van mijzelf is het wel zoiets van, we zitten 15 uur te wachten. En dat is een hele tijd. En deze winter, maar zulke lege temperaturen, ja, wanneer komt dat weer? Nee, dus misschien is het wel in diezelfde lijn. Ik geloof net dat die enige wie, het station van de gekte die het in heel Nederland dan uitbreekt. Ja, we hier is verschrikkelijk raar won. Ja, Douwe, daar komt eigenlijk weg van die ISO heen. Want ja, bij de marathonrieders kan ik me voorstellen, het gaat maar een ding eigenlijk. Of de oude dagen, de Oversterrentocht. Ja, zeker. Iedereen hartstikke gek natuurlijk. En alle media en social media, die zwaren natuurlijk ook voor. Ja, Twitter. Ja, er Twitter. Een heel soort dat ene moment dan, ik ben een beetje de nuchtere jongen wat in de ploeg. En dan zei van, jongens, laat net genoeg is. Maar ja, dan komt er weer een oor die zegt, ja, zijn alle politie verloven in Lutsen. Ja, dan is iedereen weer gek en dan verwacht je misschien toch weer, maar ja, helaas. Ja, er was een tweet van collega marathonrieder Martijn Kromkamp. Maar alleen maar, hij komt. En Erben Wennemars, wie de verzeld, ik tieren enthousiast ik bij mij, allerhande tweets. En op een gegeven moment dan komt er een tweet van want dan is het nice bekend dat hij net komt. En dan zei hij dan tweet een droomspad uiteen. Ja, nou dat is het gevoel. Ja, dat is wel het gevoel. Want ja, hij is natuurlijk heel dichtbij en je hoopt heel erg dat hij komt. Want ja, zoveel kansen krijg je net als je rieder binnen. En je weet natuurlijk nooit wat er taak komt, wat er misschien op een week komt. Maar nou weer heel dichtbij. En dat is gewoon zonde dat er dan net komt. Ja, Jillet, hoe is het in die ploeg ongegaan met Nijs? Nou, ik heb ze haast nog net jongen. Dus ik heb zelf een deel van de route heb gereden. En zij heb ik een deel gereden. Dus ik heb ze van tevoren even jongen. En toen ben ik hierin gereden. Ja. Ik heb ze nog net jongen. Net bij ze praten. Maar bij jij persoonlijk dan? Hoe is het ongegaan? Ja, het is. Dus ik hou gewoon van het team direct mooi dat er volgende week het nog komt. En als het net komt, dan hij is gewoon weer een week dichterbij dan. Ja, maar dan is de ploeg eigenlijk helemaal in quarantaine, helemaal wel afsluiten van de boetevrood.
Want eigenlijk Jim ploeg bestaat er eigenlijk alleen nog maar omdat er eventueel ooit een overstedentocht komt. Toch? Nou, dat zullen uw successen toch net steeds door. Nee. Je kijkt, maar dat heeft toch zelf wel eens zijn? Nee, maar je hebt een prestatiematrix. Je hebt wat oorjongen van de KNSB. Die dus de afstand van de Olympische Spelen al van waar hebben we de meeste kans. Of waar, in uw geval, waar we een night-up-werkje. Nou, eerst dit afstand toch 12 Olympische Spelen en 3 titels, wereldtitels, Nederlandse titels. De overstedentocht zit boven Olympisch goud in Sochi. Ja. Dat is een mooie uitspraak. Ja, ik vind dat raar. Nou, ik vind Olympisch goud vind ik niet niks. De moest maar zien dat de afstand toch tegelijk met de Olympische Spelen is. Dan weten we het. Dan merk je direct wat het belangrijkste is. Maar ik denk dat ik het redelijk goed inschat. Peter, wist mij Mies? Nou ja, dat ik voor mezelf kiezen moest, dan wist ik het wel. Dan zoek ik voor de overstedingen. Ja. Maar dat is wel makkelijk zijn nou aan de tafel. Ja? Want je moet er net een gouden medaille op een Olympische Spelen met de kwad van. Want dat is ook een gigantische prestatie. Maar die komt wel elke 4 jaar hier weer. En dit komt misschien niet in je Olympen, krijg wat douwersheid. En nou, als je op je best binnen in die fase. En je weet ervan, ik ken mij dan voor de haatprijs, dat even voorop stelt. Dan zoek ik 100% zeker de oversteden. Zelf dan. Ja. In 1984 waar Heinvergeer Europees en wereldkampioen. Evert van Benten won voor het eerst als mansje. Die vierde nooit wat won. Hier won de overstedtocht, was sportman van het jaar. Niet Heinvergeer. In 1986 was Heinvergeer Europees en wereldkampioen. Evert van Benten won weer de overstedtocht, maar weer sportman van het jaar. Om maar even aan te gaan dat de overstedentocht hoger in de rangorde zit als de Olympische Spelen. Ik ga even weer waarom naar Juste Joen, de passenconferentie, want die wie een soort complimenten kregen, hè? Zelfs van de grote Mart Smeets. No. Het wie helder, duidelijk, zonder opsmuk. Maar wat ik zelf eigenlijk een heel mooi moment vond, dat wie het interview met collega Andries Bakker van de radio en ik van televisie trouwens. En dan show je eigenlijk voor het eerst bij jou emotie. Want dit is jouw reactie op de vraag van, als je bot teleurstelt binnen. Dat we er zo'n soort energie in zetten. En we zorgen dat we zo dwaande was bij mij hoor. En je bent er zo tegenbij, na 15 jaar, want we zijn er zo verrekte tegenbij. Ja, dat is heel erg frustrerend. Ja, en dan vooral de zucht aan het begin. En de stilte, die vond ik eigenlijk, dan werd echt duidelijk van dat je eigenlijk echt gewoon heel bot teleurstelt binnen. Ja, maar dat is vanzelfs ik zo. Als dat juist, we zijn hele jaar dwaande, maar de halve sterrentocht. We hebben ledengeerkomsten, daar zit 600 mensen. Elk jaar weer. We hebben, wat we ik doen, je wil na 15 jaar dat weer een keer weer omkomt. Want eigenlijk door het gewoon te lang. De jonge mensen weten nog net precies wat het is. Die vreeg ik wel eens wat het is. Het moet nou eigenlijk een keer komen. En we hebben 15 jaar net zo waar. We hebben er net zo dichtbij geweest. Maar die emotie in het interview, die liet je eigenlijk net zien tijdens de pasconferentie. Dat je eigenlijk heel nuchter en dat is bewust, denk ik, de hele nooitocht. Nou, om heel eerlijk te wezen net. Nee. De hele net een nooitocht? Nee. Hoe vaak moet ik dit trainen? Ik heb het nog nooit eerder. Nee. Dus het rent erheen en dan denk je van ja. We gaan ervoor. Ja, weet je, door de hyper en je toch een batterij on camera. Ja. Een soort zwart van de camerameesken. Ja. En elke die shot naar jou. En jou weet het al. Ik weet het al. Alles wat er achterom rent ik. Maar we hebben een ongelooflijk goede bijeenkomst met het bestuur en de rayon halen. Dat we gewoon... we hebben eerst iedereen vrij hoeveel centimeter heen, gemiddeld. Er zitten probleempunten in. Nou, dan komt het al gemiddeld net hoger dan een halve. En dan komen nog die grote problemen. Dus 3 rayons in het zuiden die uitlezen van waar het al je zit. Dan zei nou wat doen we? En dan is het volledig unaniem, het kind net. Ik zei, als er één oor zo denkt, nee, iedereen zei het kind net. En daarna hebben we nog wel een hele tijd tropraad. En ja, dat vond ik van mezelf eigenlijk, er binnen een paar punten, dat zei nou wat dat nou prachtig was. Maar dan gaat er een rayon haat staan en die zei, ik ren nou al een heel leven mee. En ik vind het zo mooi dat wij dit nou met elkaar als bestuur en rayon hadden doen. Nou, dan komt een heel groot applaus. Ja. En wij hebben natuurlijk onze rayon hadden ik zo bedankt voor ze hebben heel goed bij ze omgegaan met de pers. Ze hebben ik voorzichtig iets betracht hebben dat vregen. Maar nog even waarom naar het moment dat dan stap je dus die door binnen en dan al die cameraploegen. Ja. En het is voor jou de eerste keer. Ja. Ben je dan eigenlijk zenuwachtig? Nee. Nee. Nee? Nee.
Ik weet net wat het is, maar dat is net zo. En ik denk, nou... is dat ik wel zien. Ja, vooral als het al aan tafel zit. Dat merk ik wel. Vooral als het al aan tafel zit. Een ongeleid projectiel. Aan de meisje Ik denk aan jou dat dit de juiste man op de juiste plek is. Ik heb mij genoegen de oude ronde 2 weken naar jou zien. En ik denk dat ik namens alle Friesen spreek dat wij gerust krijgen mij op de personen die jou binnen op televisie en de buitentaat. Tenminste, ik heb dat gevoel wel heel erg en ik heb het heel veel om me heen gehad. Dus ja, het is een stukje reclame van Friesland. Dat deze man vertolkt heeft hoe wij, denk ik, binnen, nuchter, rugstreeks, eerlijk. En ja, dan is ik nog een creëze man op de chance, had mijn vrouw. Dus ja, dan heb je alles mooi. No? Dan heb je echt alles mooi. Ja. Hey, maar ik dacht op een gegeven moment. Dat zei ze nooit in die hele toch? Dat is nog nooit in mij zo. Zelfs de vrouw van Peter. Nee, lid. Oké. Maar ik dacht op een gegeven moment. Ze stellen het uit. Ze stellen het aan ze uit. Ja, en dan komen ze vreed of tongensje. Ja, de meeste dachten dat ik in de marathon, de meeste jongens die dachten dat ik van, nou jong jaren we niks. Dan stellen ze dan daar uit en dan ja, hopelijk snijden of sneun. Maar nee, die voortpaadsboom duidelijk. Ja, want het wie maar een oer hè? Hier is ook iets, een oer, dat is vierste te betiert. Hoe bedoel je een oer? Nou, ze begonnen om zo'n oer, om 8 uur kwam het nijs aan de boet. En dan denk je van, nou ja. Ja, dat hebben we al net echt mooi gekregen. We zien ik midden in een wedstrijd in Oording, dus we wisten alleen maar, oh ja, 8 uur dan is het erop. Dus we zien er al hier in nog op een massagetafel, de oren zitten op een fiets. En iedereen die houdt, ja, ik zie het, ik krijg mijn reens te sleep in. En ja, iedereen die houdt gewoon op maar wat er die en ja, die is volledig gefocust op televisie. Ja, maar ja, na 3 seconden wist het al, want hij baatste gelijk in. Ja, ja toen iets stil. En ja, sting in een vlokken en horen die skopt ergens in on. Maar ja. En wat is het? Ja, de reens in de hoeken smieten of net? Nee, dat ik de voorrol niet in. Van na de wedstrijd, maar... dat hier weer een oren reden? Dat hier weer een oren reden. Nee, ja, balen, gewoon balen. En nou ja, klaar. Ja, maar die wedstrijd hier is dat wie zelfs het Nederlands kampioenschap. Dat is mij al dat oversterren. Hij is misschien wel een beetje ondersnijd. Hè? De geweldige prestatie van Jorrit Bergsma. Ik stel voor om er eerst nog even naar te zien. Kijk, daar gaat hij. Bergsma. Jorrit Bergsma, je kon erop wachten. Hij is net een moment uit winnende positie waar hij is, maar altijd in het scherp bleun. En krijgt op daar werd hij taslaan, maar dan dochter dat. En ja, feilloos, echt heel mooi. En Bergsma weet het. Hij weet het, kan niet meer verliezen. Fantastisch hoor. En dit was een zeldzaam mooi kampioenschap. En Bergsma voor de tweede keer Nederlands kampioen. Ik moest mooi over de finish komen. Ja, zeker. Maar ja, ik moest de laatste ronde wel in trouw rijden. Want het gat was net volle grutte, dus ja, ik dacht volle bak. En dan komt het uiteindelijk als een volwaardig kunstrieder over de finish. Ja, weet ik net wie is mooi. Zeg gewoon net van die grappen. Ja, Jellet. Wat bist er nog weer een zuurpruim? Ja. Zo'n introvert Jorrit Bergsma en dan doet hij eens een keer wat aardigs en dan komt zijn coach weer bij en dat mooi dat weer net. Nee, maar er zie je niks geworden. En als er achterin riest en dan valst en al je blessures, er komt een hele belangrijke wedstrijd voor hem. Dit soort capriolen, daar hoort toch niet van? Gewoon de streep heen in. Klaar is het. We hebben ooit een zilveren medaille op Olympische Spelen beleefd. En iemand die daarna in de Doenshal geweldig losging en eigenlijk nooit weer de knibbel verdraaid. Nooit weer goed, rustig blijven. Ja, maar nog waar wie dat dan? Waar verdraaide ze? Nee, dat is net leuk. Okay. Greta Smit, dan ken ik het nog steeds. Greta Smit. Ja. Daarom zit Peter hier op tafel. Nog maar de boeten. Dat is altijd een doosje mooi. Wat kan er dan leven, toch? Alle frivoliteit, dat mooi al in net van de heer Adema. Maar Jorrit Bergsma wordt er nog een heel soort meisken waar het als de ultieme favoriet voor het winnen van de Oversterentocht. Wat is nou de kracht dan van Jorrit? Ik denk dat Jorrit op dit stadium de meest complete rieder van Nederland is. Geen een oorste kwad van, maar hij had jou 5 kilometer World Cup winnen kennen en je kan 100 kilometer winnen. En 1200 had ik al won, dan kan je dat net oors concluderen. En je zit in maar ik een man die is ik verschrikkelijk goed. Maar vind ik iets te heel goed in het ja, nou ja, dat is ik een kunst. Kunst. Dat is ik een kunst, maar ik vind dat hij doet wat de volle van de oren. Ja, motiveer hem net al te volle, maar bist het bij zijn ears douwen? Ja, het is natuurlijk wel zo. Ja, dat riekt gewoon heel hut. Ja, daar kun je niks aan hard dingen net. Ik al is concurrent, ja, hij riekt gewoon een hartstikke hut. Maar wat is dat dan? Is dat kracht?
Ja, ik ben hem al toen Jorrit begon met marathonrijden, wie een jonkje. En hij had een heel nieuwe slagje en het liep eigenlijk nergens op. En hij rekte het helemaal net. En wie alles had kwijt, zijn heel bovenlichaam weer kwijt. En dan dacht iedereen van, nou, dat kan eigenlijk nooit het worden. En ze staren gewoon in die jaren en hadden die techniek echt verbeteren. En had er het gewoon precies, ja, die techniek die er altijd al wat hing, die had er zo optimaliseerd. Ja, dat er heel hard rijden kan. En hij is ook nog eens een keer gewoon, ik een hele goede fietser. Dus ja, als je de motor had en je had een goede techniek, ja, dan ben je een goede rieder. Ja, daar is ik wel eens van Jellet van, dit wie echt typisch Jorrit is. Ja. Waarom is dat dan? Nou, heel goed is. Dus voor een rieder, meestal met een goede timing. En dan lompsweeromstandigheden, waarbij de wind een hele grote stikking van skiën kan. Dus een kist op een kant zetten. Hè? Dan ries je gewoon aan de andere kant en met iedereen nog een deel van de wind te pakken. Dus kun je net het recht achter die rieden. En over het algemeen, dat soort omstandigheden wint de beste. Maar goed, het mooie is weer natuurlijk alleen nog maar in het noorden. Nee, ik bedoel nou voor het NK. Oh, voor het NK? Ja. Maar voor de Oversterentocht? Is hij kansloos? Jorrit Bergsma, zegt er dus nou al, is kansloos voor het winnen van de Oversterentocht. Op deze omstandigheden. Elke omstandigheid, elke IZ werk. Ik ga nu om Zuid rijden en voor de wind en in de wind, ik vind het machtig. Ik vind het prachtig mooi. Het is, van een skielerslagje is het heel geschikt, zeg maar. Dus ik heb genoten. Mijn vrouw heeft mij rijden, dus ik niet die gewoon net een rieder is. Die heeft mij rijden. De toplaagje is goed genoeg om te rijden. Zeg maar. Maar dit is wel een uitspraak. Elke niet zei van Jorrit Bergsma is de uitsputste favoriet van het winnen van de Oversterentocht. Mocht hij trok in. En wat zei zijn coach? Volslagen kansloos. Ja, Jorrit is een rieder. Ja, als de slag komt op een plak met heel goed ijs. En dan zit hij erbij, dan wordt weer een hele oor geval, een hele oor wedstrijd, want de Noord is wel goed, zeg maar. Maar normaal sprutsen op dat minne ijs, daar binnen een aantal, ik goeie rieders, dan krijg je een stik in de wind. Er is sowieso net volle te winnen. Dat moest dan helemaal alleen. Want als je favoriet bent, dan komt er in de tweede, derde groep te zitten en iedereen die shot net uit. Doe maar jongen, doe het maar. He, maar daar zit er een stel mensen die op dat minne ijs goed uit de voeten kennen, die zitten er voorop en die helpen er net meer bij. Dat is mijn. En ik heb een paar jongens die er heel goed doorheen rieden kennen. Ja. Maar die zullen niet in de kopgroep zitten. Maar dit is tactiek? Nou, hij hield dus een oprechtnische uitspraak, maar hij is ook een tactische meester. Dat heeft er al een paar jaar achter elkaar bewezen. En hij weet ook precies hoe er de concurrentie op het verkeerde been zetten moet. Daar ben ik sinds een paar jaar wel achter. Op een hele goede manier. Die Jorrit Bergsma natuurlijk, die flint ik hoe dat er altijd is. Douwe, ja? Maar deze man die had zijn grootste favoriet uit de wien. En die denkt, let al die gek maar het beschielen neus. En hij zei ze bij de NK, ik wil bij de Poort gaan. Ik bel Jorrit op, les van de reg en hij wordt gewoon Nederlands kampioen. Dat is een zinnige ding van die jet, maar op het heden dan valt me er griezelig af. Ja. Maar er was wel een sign van, de vergelijking wat we maken met Evert van Bentum in 86. Hè? Gewoon is sterk. Laten we even zien naar Evert van Bentum en dan, als we misschien een vergelijking maken kunnen met Evert van Bentum van toen en Jorrit Bergsma van nou. Poging tot demarrage, tempoversnelling. Evert van Bentum zelf. Ja, je moet maar durven, hè. Evert van Bentum loopt weg, schaatst weg uit die kopgroep. Maar Evert van Bentum krijgt in de rekken dat er domdwaan is. Al in een rieden, maar nog zoveel kilometers te gaan, het is te zwier. Hij liet hem inhelgen en sluit weer mooi achteraan bij de kopgroep. Rijn Jonker en Evert van Bentum zijn nog van plan te Gerrit terug te vegen. Voordeel van Van Bentum is dat er als lietsmansje in de smouten van de grote Jonker rieden kan. Wat heeft hij het moeilijk? Van Bentum weg. Jonker kan niet meer, het is duidelijk te zien. U ziet die vertwijfelde bewegingen. Evert van Bentum pakt 10, 20 meter nu. In dat kleine mannetje. Hij gaat maar door. Evert van Bentum op weg naar nieuwe Elfstedentochtroem. Ja, Jelle, die vergelijking met Evert van Bentum, is dat de jochte? En dan vooral de demarrage, de macht die hij heeft? Nee, we kennen het in het schaatsen van Jorrit Bergsma. Maar Evert is een 200 kilometer specialist. Die heeft de zo'n rijden, zo'n woon. is een uniek mens. Over 1200 kilometer. Die heeft onder verschillende omstandigheden en verschillende ijssoorten bewezen dat hij het liefde voor heeft. Hij is licht. Hij drukt net als het min ijs is, dan drukt er net 4 in waai. Dus hij heeft echt alles. Hij hier de motor lezen. Hij kon op heel goed ijs, heel gedegen rijden, maar altijd nur 200 kilometer. Voor de rest het even nooit wat doen.
Dus hij, als rieder, zeg maar, dan steen ik helemaal met Peter, ik denk het eens. Jorrit is een hele unieke rieder op dit moment. Maar ik heb er nog wel een paar in mijn team zitten die toch ik wel unieke eigenschappen hebben. Maar Evert, die een 200 kilometer specialist, puur zang en zoiets, hij wil het heden volgens mij net in het peloton zitten. En die zo uniek is als Evert van Bentum. Maar wie voor jou eigenlijk de favoriet? No? Nou ja, de favoriet mocht, ja, hier nou zijn van het Giethoorn, ja, dan hier we echt hier jouw favoriet of nee, niet? ik hier een favoriet. Omdat of mooi dat net zeggen? Nee, een beetje. Nee. We hebben al je Fries niet. Ja, maar dit ben ik nog een periode die maar. Dus ik denk zijn halve sterren dat is net te vergelijken met andere dingen. We hebben het wel gewoon over ploegentactiek en eertjes en al die dingen meer. Volgens mij als iemand de dag heeft en de kans krijgt, dan je altijd nergens om. En dan is er geen discipline en dan gaan ze ervoor. Dus dat kan, wat dat betreft, volgens mij kan het hele oren wijzen, daar we altijd maar denken. Ja, maar stel je voor de benzine favorieten douwen. Dus kunnen misschien in ieder geval 4 worden met materiaalpech. Ja, met die klapreden. Dus dat is heel moeilijk te voorspellen vanzelf. Klopt. Ik denk dat het is ook een beetje zoals de Tour, ik wil zeggen. Maar als je in pech gaat, de winnaar dat is degene die in pech gaat. En dan kunnen al je verkondigen dat Jorrit hem wint of iemand oors van de baan. Maar ja, als er ergens op die snuffert lijst, maar een kopje in een breger of zo, ja, dan is het gewoon gebeurd. Ja, of schouder kapot. Ja, of schouder kapot. Hoe komt het beste, zullen we zeggen? Ja, hoe komt het beste? Ja, maar ja, dat maak je net zien komen, zulke rarigheden. En ja, en daarbij, als je heel goed bent, dan zul je altijd zien en dan komt je altijd heel weinig. Maar ja, ik denk kijk, dat is wat meneer zei. Maar materiaalpech? Ben je er hebben nou voor materiaalpech met het kluun? Ik bedoel, maar even, als hij net goed rondklapt, toch, dan kan hij zomaar de hele reden gewoon stikken in. Ja, dit is de eerste keer dat we maar echt klappers erdoor. En eigenlijk is weinig klunt, echt maar klapredens. Sinds Elfsteden er nooit echt een soort wedstrijd meer hadden waar echt klunen moesten. Dus, is het oefenen? Ik ga wel oefenen, ja. Waar? Ja. Ik ga een keer een Nederlands kampioenschap kluun maar die niet. Maar dat wie in Simmer. En dat wie het kroegje in en het kroegje uit. En op een striebal en op klapredens. Op klapredens. En het woen? Nee, ik ga het woen. Waar het woen? Wist dat toch? Roetinga. Dat weet ik maar niet. Ja, dat klopt nog wel. Ik weet het niet meer. Maar die wel mooi. Nou wist het. Waar het woen dan? Arjen en Moen. Stoetinga. Ja. Je gaat er ook op oefenen. Ja. Wij hebben er wel op oefenen, zeg maar steeds, maar ja, net in bijzondere mate, zeg maar steeds, op een andere manier. Dus we draven wel. Ja. Heb je ook wel eens klunt? Ja, ik heb 2 keer die dagdingen. Dus ja, dan mag je wel klunen. Dan mag je wel klunen, dus ja, nee, ik heb wel mij maken. Ja. Nou is er vanzelfs ook een doemscenario. En dat is uit Monier, nevens mij om Olvoer wordt bekend dat de Olvermaratocht Wolfrieden wordt. Nee, dat is bekend dat die wel het net verrieden wordt. Ja. Ja, stel je voor ze zeggen ja, het kind. Dat is ook hartstikke mooi, vind ik. Ja, maar dan komt er vanzelf kritiek. Dan rieden die 12.000 meisjes hoe joh wakker. Ja. En dan zou ik zeggen, ik geen rustig voor al die wekken heen. Ja, dat is toch zo? Dan hoop je misschien wel dat er niet doorheen gaat. Nee. Nee? Dat daar heb je vanmorgen gehoord. Van, nou, stel dat dat gebeurt. Dan zeg je, nou ja, wij hebben zo'n afweging maken. We hebben dat waarschuwen. We winnen volstrekt internationaal. Het kan het en we heel goed zien naar die is. En als dit wel kan, nou, dan is het hartstikke mooi voor alle mensen. Dan laat het gebeuren. Het komt bij ons net. Clear. Ja. En kritiek achter komt het al weer een keer. Ja, denk je dat er nog kritiek achter voor je komt? Ja, dat weet je nooit. Je maakt er alles om die en ik bedoel, je ken je jocht jongens hier toch in de spelen? Dat hebben wij zijn en dat vonden we juist. Ik zou niet weten wat we naar huis dan maar niet in. Het kon niet jeder. We hebben al je mensen al op het iets om te varen terwijl die machines dan het kon. Ik zou het net weten. Nee. Maar hij hem. De nacht wie natuurlijk min 3, de nacht ervoor wie min 2. Dus dat laatste van nacht dat niks meer verzen net. Maar vannacht is het min 9 en morgen is het min 12. Ja, maar ja, de nacht zoet ik min 8 worden en dan wiet me min 3. Als je helemaal digitaal naar de ijsgroei zoen, hè? En er kwam dus in die 3 dagen dan nog een centimeter bij, want het vloot er op hele lieke hut aan de onderkant weer af. Dus dat, nou ja, of zo zwier ben die machines. Nou, dat kan verschillen. Die hele liedjes die wegen net zo hele volle. Maar toch. Wij hebben het idee van als je met 2 man doorheen rijden kist ik maar een machine en man. Jawel, maar dat heeft het al over rijden. En de eerste vraag is kist erop staan. Ja. Wat wij verleden weekend, of nee, wat we van de weekend zeggen. Wie dat de mensen de slijten we maar op gaan, op knibbels.
om te zien werd onder die snieën dat spul kleer weer. En daar winnen dus hele grote delen werd wienwakken ziet, maar 2 centimeter. Nou, dat dondert dan niet in terug en dat vind ik al echt het maximale. Dat gaat haast tot de 4. Dus het eerst al die route vinden. We hebben al binnen al 2, 3, 4 nee, er wie maar 1 paard te vinden hoe die sluiten we maar. Nee, maar we hebben de 40 rijden tot een oortjerk. Ik moet zeggen, er waren net vagen. En er zijn duizenden mensen die daarin. Dus dan denk ik van nou even iemand die het maar zijn vager keert, zeg maar, en die dat schoonmaken, wij willen graag rijden op schoonmaken, maar moeten we dat zelf ook schoonmaken dan? Nee, dat is een volstrekt verkeerd idee. Die vraag is van de week wel eens jij komt. Waarom maak je hem de hele route net schoon? Nee, dat je me om dat deeltje nou. Daar ben ik west, de rest weet ik niet. Wij zijn douane maar de dikte en net maar de kwaliteit totdat we die dikte hebben. En wij zijn er net met alle respect om die hele route tot Friesland te lopen. Wij moeten die tocht organiseren. Dus wij binnen net van BNN aan het vallen. We komen er eigenlijk net uit. Ik wil nog even 1 ding ondersnijden. Want ja, Douwe, heeft er nog hoop? Maar de Elsteen? Ja, natuurlijk ga ik hoop al. Ik weet niet dat dit deze winter nog komt. Maar, nee, dit was de vroegsperiode. Heeft er nog echt hoop op? Ja, het is in het verleden wel eens vaker gebeurd. Alleen toen we het wel wat jeder in hier en nu zitten we al in februari. Dus ja, de kans is weer ietsje lietser. Ik denk altijd nog maar op oortjes. Vries het vol, ja toch? Ja, is ik zo. Dat is nou een zeswies, die vind ik nooit weg. Maar hij heeft ook nog hoop. Ja. Voor dit hier nog. Deze weekend. Deze weekend nog? Hij komt binnen een weekend. Binnen een weekend. Met een trede-uitspraak. Jorrit Bersma wint net. En deze weekend komt er nog een sterren, toch? Met duidelijk wezen. Ik ga jetten dat het heel erg waardeerd wordt. Ja, precies. Nog eventjes hoe het lange paar rieden. Want Hamer hij hem zitten litten. Wat doe je hem nou nog aan? Bob de Jong gaat naar Hamer daar. Bob de Jong gaat naar Hamer? Ja, die heeft vrede naar Hamer daar. En snijden we weer om. Als ik nog goed fris nou juist, hè? Ja, hij weer helemaal fris. Oké. Nou. Die kwade wedstrijd voor heren, de Tiegertank in elk geval, want het zit er alweer op. Het Oversterrencafé verliest. Het laatste Oversterrencafé, maar waar wit. Dit mocht Wieling de rayon halen weer bij een roppen, dan kun je vanzelfs op us rekken je. Tak op manje, dan is er meer sport. Dan onder andere het verslag van het finale weekend van de Vrootbeker Shorttrack. De Holland-Venetië-tocht in Giethoorn, die hier gewoon terug. Basketbal en Romano Denneboom bij Harkemasse Boys. Waar wit ontan, van nou nog een hele gezellige jong. Dag.